Ik ben nu bij de hinders in het land. En daar zijn Shetlanders. En ik probeer die om hier langs te gaan. Ik kan het waarschijnlijk net filmen. Daar is Uniek. Ik wil even op Uniek rijden. Ik ga gewoon proberen. Hey Uniek. Hoi. Nou, het is lukt. Ponies blijven mooi daar. Uniek is hier. Hey Spidey. Bjarni zit er nog. En ik zit even op Uniek. In het avondzonnetje. Het is nou 8 uur geweest. Dus ik ga dan nog even stappen. En dan zet ik de hinders binnen. Nou, dan is het inmiddels 9 uur denk ik. En dan zal ik nog even editen. Want ik wil meer video's plaatsen. Want ik ren 4 achter. Sorry daarvoor. Echt. Maar ik heb zoveel leuke video's. Dus ik wil zoveel mogelijk met hem delen. Oh ja. Dat is Uniek. Ja, dat is Spidey. Uniek. Bjarni. En Spidey. Uniek. And every time I stop the video, I think, oh no, I talk Friesian again. But I have to talk English because when I talk Friesian, the Friesian language, Friesian think ik, Friesian I think, I have to translate a lot, and it takes a lot of time. And when I talk English, I don't have to translate it. So for me, it's much better. So I think a lot, but I think, how do I pronounce it? Well, I do my best to say how I have to say, how I have to pronounce, but I don't know if it's right. And that's the same with the subtitles. I think I always think it's okay, but I think it's a bit too Denglish? How do you say it? Well, never mind. I don't care at all. If you want to follow, just follow, and if you don't like my English, don't follow.
Nee. Nou, ik heb hem even dan. Nee. Oh. Glendy, Mario, Daisy, Peach, Wonder, Sally en Reintje. Deze is Reintje, achter Sally. Hey Kiki. Zoeken.